Goejoen, welkom vanaf de vierde hier bij de Veenhoop. Welkom bij het Scootjesjournaal. Van de middag waait hier achter mij alweer de tweede wedstrijd van de SKS. En weet je nog, Auroene Sneun, een hele verrassende winnaar met Drachten. Maar ja, aan de andere kant. En dan refereer ik onder woorden van coureur Joop Zoetemelk. Parijs en in dit geval Snits is nog heel erg fier. Toch wie het hier van de middag een geweldige wedstrijd. Een fantastische wedstrijd en misschien wel, ja ik word het haast net te zeggen, maar misschien wel een historische wedstrijd. En over die historische wedstrijd zullen we napraten hier op Debatte 4 met twee gasten. De eerste is uw verste eigen analist Age Veldboom. En de tweede gast is NOS-waarman en boppedat fanatiek zieler Gerrit Hiemstra. Wij haren zullen we de wedstrijd van de middag bepraten. Maar nu eerst een filmpje bij alles wat jou nog net wisten over de Veenhoop. Heerlijk, hè? Wat mooi tafereeltje. Ja, jongen, dat is toch geweldig. Wat wil je nog meer? Niks. Boekje erbij, vakantie, mooi waar. Heerlijk. Nee. We zijn hier op de vierde hier bij de Veenhoop. En de Veenhoop, dat is een dorpje in de gemeente. Het juiste deel. Het is de gemeente Smellingeloon. De Veenhoop is net zo groot. Het had maar 260 inwoners. Maar er kunnen best een PNA zitten. Meesten komen hier naar de Veenhoop voor de natuur, de rest en de stilte. Maar net, dit is het Scootjeshiel, want dan is hier het Veenhoopfestival. Een traditie bij het Veenhoopfestival is dat de band normaal hier altijd komt. Maar dit hier is het er net, want Benny Jolik en zijn konuiten die ha intussen een oorskiernaam. Maar het Scootjeshiel, dat gaat altijd een terug. Vrienden hier wie de lemmer hier de sterkste. Wist je trouwens dat Jeen van den Berg binnen is op de Veenhoop? Het pontje de Grietman die zet je voor €1 oerwieren hier. En dat doet ze al zo'n 24 hier. En wil je nou graag naar de andere kant en er is geen hier, bel je dan eventjes met Hans Terpstra. Nee, schrijf me niks. Nee. En dan als laatste de versissing, want waar wint het je Joet? Snits. Dit? Ja. Want? Nou, die doet het goed. Die is juist er van achter een heel eind naar voren te gaan. Jo zet hier heel in op snits. Ik zet op Snits. En Jo? Jouw Jan Ordenkons. Ja, heren, welkom hier in deze Lietse, maar wel een hele gezellige studio. Gerrit, daar komt je wel, hè? Daar komt je van Drachten. Ja, hij is Samar. Ik Samar? ben in Drachten ben geboren, officieel, maar ik ben opgegroeid in Samar. Oké, maar dit is dus bekend terrein eigenlijk. Ja, dit is vrij bekend, ja. Ja, bist je Zeker. een fanatiek volger eigenlijk van het Scootjeshiel? Nee, dat is net het geval. Want er is wel een fanatiek zieler. Ja, we zullen behoorlijk wat. Maar we waren net in Friesland, dus ja, dan hou je toch eens net zo goed bij. Nee, want hier ben je nou... Die waren nu in de buurt van Doetinchem. En de bedoeling is wel om weer om naar Friesland. Hoe net al te lang tijd. Dus dan kijk ik het beter bij horen. Ja, zeker, zeker. Eerst nog eventjes naar je collega Arjen Bosselaar, want daar zullen we aan zijn nek in. Die zit ergens hier in het centrum. Centrum, mag ik dat zeggen? In het centrum. Arjen, waar bist correct? Ja, dat klopt Arjen. Ik stond net in de Veenhoop. Ik zit hier heerlijk op een boordje. Hier achter mij op het wetter, het van de middag de wedstrijd wonen. Maar nou die wedstrijd klaar, nou is er dan hier op de wal, heeft ze dan de prijsuitreiking. Die is correct west. Nou, en we zullen dus aanstaan even zien hier of het nog gezellig is. Ik hoop dat je mag in. Nou, dat zullen we absoluut dwan ontaasten, Arjen. Eerst eventjes nog naar Agen, want Agen werd het grif even oer hammatten. Dat is die startprocedure, want die had ze hier verloren. Ja, Net meer op een klok zielen. nee, destijds werd van de 14 scootjes haar Vretejoen Lotte. En als ze hier als eerste starten maaien, dan moet Moon op januari als laatste. En wie hier het tweede is, die moet Moon als ene laatste. Oké. Maar dan weer er een lijn maken. En zodra je over die lijn heen gaat, dan gang de tijd in. Ja. En er waren wat skippers die gingen dat in de gaten. Het waait net zo hard. Wie wacht je gewoon?
Hij wacht je gewoon. En dan kwam er een vlag. En dan een goudzeil erbij. En dan over de lijn. En dan hadden ze eigenlijk een voordeel ten opzichte van Oorden. En dat gaan ze er nou uithellen. Dat hebben ze er nou uithellen. En nu is de procedure dusdanig dat degene die het als eerste start eigenlijk op het mooiste plak, Ja. die moet gewoon wat langer troszielen. Ja, die moet om de achterste ton heen. En dan daarvan werd helemaal naar zijn eigen plak daar. En diegene die als 14e start, die hoeft maar even om die achterste ton en dan is er nog op zijn plak. En dat is eerlijker. Dat is volle eerlijker. Volle eerlijker. Maar er zit één nadeel bij. Als de wien verkeerd is in Grietmansrak en ze kunnen net komen, dan had ze een probleem. Dan had de commissie Drachten de Veenhoop, die had een probleem. Want dat achterstukje sasmelde kan ze net cruisen. Oké, nou wij waren van de morgen even met Pieter Meter van Akkerum. Want hij hield vanzelfs startnummer 1. En je zou toch denken, dat is een heel grut vaardiel. Ja, normaal is de 1 en 2 en 3 hebben een beetje een gunstige positie. Altijd mooi vooraan, snel wegwezen en gas geven. Jerem maar. Ja, ik vrees vandaag het ergste. Want? Nou, de windvoorspelling is dat het naar het westen toe gaat. En dan houdt het in dat het westenwind, dat de wind precies vanaf Ierzicht, vanaf het restaurant, onder de bomen, daar wegkomt. Ja, wij starten onder de bomen, nummer 1 en nummer 2. Dus voor wij het zeil omhoog hebben en geen wind. En de rest staat op een open veld. Dus die krijgt mooie zucht wind. Komt eraan, gaat de luwte in, waar wij liggen. En ik had er met snelheid in en wij leggen er gewoon voor stil. Ik heb er vannacht al over gedroomd en ik denk, oh my god, ik denk dat mijn nachtmerrie juist een werkelijkheid wordt. Ja, laten we dan maar gauw zien of die nachtmerrie van Pieter Meter echt weer niet wordt. Want de spanning is grut bij skippers en bemanning. En wat gebeurt er dan correct bij zijn walstart op een scootje? Je moet je voorstellen, alle zeilen liggen beneden. Moeten binnen een aantal seconden omhoog. Nou, dat varieert tussen de 30 seconden en een minuut. Zo zit de schipper een beetje in elkaar. Nou ja, wij erop getraind. Wij zitten al bijna tegen de 40. We gaan nog wat te langzaam. Maar het is gewoon, alles moet in één keer omhoog. Dus de fok, de zeilen hebben 1 lier. Dus je kan de fok niet met een lier omhoog draaien. Het moet handmatig gebeuren. Er staan een paar jongens met handschoen aan een staalkabel te trekken om die fok erbij te houden. Dan het zeil erbij. En als het zeil gereed is, dan moet die fok weer op worden gerold op een lier. Om dan weer alles op een lier te kunnen krijgen. Dat is een beetje omslachtig. Maar het is wel houden voeten. Ja, dat is echt wel spannend. Het giet me door de beren heen. Ja, en zo hier dan naar Akkerum. Wat zal Pieter Meter vannacht toch goed sliepen? Want ze lezen absoluut net voor die en komen als eerste uit de start. Daarachter valt de start van Jenne Woord op. Gerrit Pietersma is die man. Die had het grif goed op oefenen. Het zeil is vlug omheen en daarmee dekken ze de oorenscootjes ook. En zo is het op weg naar de eerste tonnen. Ja, joh, dus die staat van de wal. Gerrit, wat wist je eigenlijk van zijn start? Nou, het is wat oors is oors. Maar er zitten wel elementen in die het vanzelf interessant meidje. Want kijk wat er zei. Als een plakje had wat meer in leiden, ja, dan komt het minder goed voort. Dan voelt het uiteindelijk mij. Maar we zitten vlak bij de startlijn met het boordje. Ja, maar daar zie je het in het televisieboordje. Ja, we zitten in de camerabord. Hij koest het heel mooi zien dat de achterste helte, die hier volle meer wien als de voorste helte. Dan voelt het uiteindelijk eens wel mij met die verschillen. Maar wie zitten altijd zien van, nou, wie ben mij hoe dat gaat. Ja, prachtig. En kun je dat trouwens goed op oefenen? Nou ja, dat zeil omheen draaien, de kerst op oefenen. Jenne Woord hier als eerste erbij, dacht ik. Nou ja, daar weet ik zeker, daar gaan ze op traind. En ja, dat techniekje dat ze dus mijn dikke leren handskwam, mijn staaltree, de fok omheen toch, met de hand. Want ze hebben maar 1 lier. En het grutzaal, dat moet op een lier. Ja, nou, wij zien dus van de motor praten. Ik even met Pieter Meter van Akkerum. En dan gaan ze dus misschien al de wierde hier op. En ja, waar hoort hij dan, krijgt de rekken mooi. Het grootste gevaar momenteel is het voor de windse rak. Dat al die schepen tegelijk bij de onze ton komen. Dat heb je gewoon, ze drijven op elkaar. En dat wordt cruciaal. Als je daar goed uitkomt, dan ga je laveren en dan creëer je wel afstand. Dus de eerste ronde tot de eerste ton, dat is cruciaal. En dat bepaalt deze wedstrijd alles. Ja, hier zien we Pieter Meter op dat cruciale stik op weg naar de eerste tonnen. Ja, en dan de Zuidwesthoeken Snits en Huzum. Zei ik terug dat het eerste rak hartstikke wichtig is. En zij gokken dan op een slag bij de Walkandel. En dat pakt alle hartstikke goed uit. Ze hielden een snorken voor de kop, zei Jolte Jong van de Midje op de radio. En dan die osa belangrijke eerste tonnen. Akkerum komt daar dus als eerste omhinnen. En op het tweede plak, waar zit daar dan achter? Hier het achterveld. En waar komt dan als tweede om die eerste tonnen?
Het is Heerenveen, want hier zien we Harmen Brouwer op het scootje van Heerenveen die zijn skipper Alco Rijenga onjouwt werd er delmat. En het langwaste scootje die komt dan als stredden om de tonnen. Na die eerste tonnen komen de scootjes dan in het eerste cruiserek te lonen en kunnen we een heel soort wisselingen in het veld verwachten. Want Sjoch, ek naar de jouwer in het midden van het veld, kiest een eigen koers en rukt op van plak 9 naar plak 5. En dan, let op, wat is dit dan? Hier in de achterlijn van de wedstrijd, een sloep met grootheidswaanzin. Midden in het wedstrijdveld, in de sandwich, tussen Ljouwert en Drachten. Hoe is het toch mogelijk bij een voetbalzone een stadionverbod krijgen? Ik ben benieuwd hoe dat bij het scootsstation gaat. Onvoorstelbaar, maar het gebeurt hier al jaar wel op een wierde hier bij de Veenhoop. Akrum, mag dan misschien nog heel iets onder leiding lezen, maar daarachter gebeurt echt een heel erg soort. Want waar zie je het er hier? Achter de Zuidwesthoeken, op het vierde plak. Het is de Snekerpan van skipper Douwe Visser. Ze komen heel van achteruit opzetten. En dat is echt een verschrikkelijk knappe prestatie. Want ze binnen om als laatste starten. Als nummer 14. Wat een geweldige inhaalrace van Snits. Het is echt duidelijk dat er net een heel soort rond is. Op een vierde hier zien we de koprenner Akrum. Die zijn koers duim bij de Waldel kiest. Dit dat grutte schrik van een paar taskogels op een kruiseke. Maar het gaat alle jaar op een paar centimeter correct goed. En dan zitten we op oorlogen in de wedstrijd en zien we een heel soort scootjes die in de Vardewiense rek bijna komen. In dit rek ben je ook de meeste wisselingen. En zie dan ook Varon in het allerlaatste cruisrek. Dan gebeurt dit. Het scootje van Akrum is hier oerstagien. Maar, ja, koe hij misschien net oors, maar wie het wil de goede kar, want daar komt Snits ook alweer aan. En zij pakken hier van het 14e startplak de koppositie in de wedstrijd en gaan dan op weg naar de finish in het Grietmansrek. Onvoorstelbare knappe race, knappe wedstrijd van Douwe Visser en Simon. De finish gebeurt op het plak dat de scootjes starten binnen. Van Snits is dat dus nummer 14 en die hoegen dus het minst 4. Wat een mooie en toch echt wel historische overwinning van Douwe Visser. Ja, Age, ik zei historisch. Is dat oedreun of heb ik wel een beetje gelijk? Nee, ik denk wel dat dit historisch is. Als je als 14e lotje, dus als 14e starter mag je op een Veenhoop. En dan moet je dat hele veld inheljen. En dan eerste worden, ja, dat vind ik wel een topprestatie. Dat is ook wel historisch. Ja, want nou zie je hier Onne Jerkstra. Die kist ook goed. Oud-skipper van onder Langwaar en de Jouwer. En die ziet op die stoel en die zei van... Ja jongens, als je een hele minne start hebt, het kan gewoon net meer als laatste starten en toch als eerste finishen. Die tijd is voorbij. En Snits dat het wel. 2 nachtjes sliep en het is er 4. Ja, nee, maar dat is ik wel. Dat tekent misschien ik de kwaliteit van Snits. Die had nou weer helemaal te pakken en ze had een overtuig. En nou, je zit per oren bemanningsleden op, maar ze hebben geweldig getraind. Echt, ik op een snij te morgen. Ze lieten niks aan tafel hoor. Dan zorgen wij ze in januari bijvoorbeeld aan trainen. Dus je ook heel vaak net oren, uit oren kon trainen. Maar Snits zit er, maar die shot, waar binnen de Egypten, waar binnen om de Egypten, waar in de leiden. Die lieten dat net onder toeval hoor. Nee, ik ben er maar bezig. Absoluut. Trouwens een cruciale slag, wie eigenlijk in het laatste rek. Hè, die Akrum blijft natuurlijk geweldig voor. Die beelden kunnen we er nog even bij pakken jongens. Van je we zorgen het je nou ek. En dan die extra slag die het Akrum maatje maakt. Ja, en Snits, hoe dat net? Nee, ik had er mijn verbazing naar je zitten te zien. Maar ik denk dat het een combinatie weer. Want hoe heger had je hier koers hier, hoe meer lest je hier van skaat, van de wien, van het Trondheim. En hoe leger wal, dan heb je meer wien, maar dan heb je wel een legere positie ten opzichte van je niet heger vat. En ik denk dat het voordeel wie van toeksielen van Snits. Die hier dat in de gaten, dat dicht bij de legere wal, daar wie de meeste wien. En dat trok gewoon de gong houden. En ja, als je gong hebt, kan je scherper varen. Dus ja, ik denk dat uiteindelijk trosslag jongen heeft. Ja, maar is het nou gewoon super intelligent van Douwe Visser? Of is het echt wel een beetje gelok? Ik denk een combinatie, want ja, als toevallig correct de vlaag pakst, die is het broekenkast. En dat wie in dit geval wie het extra, dat wie het heel bot koest heel vaak zien dat mensen dat gewoon scootjes wel een vlaag pakt en horen net, zeggen ze stilvallen. Dus ik denk dat het eigenlijk een beetje geluk erbij zitten had. Maar ja, dat is een baarman. Kerst voorspellen wanneer die wien
soms haast 40 graden draait. En dat is voor meerdere keren weer dat zo. nee. Dan hier ze hem in één keer liek voor de kop en dan een oor die kregen weer heks in het zaal. Nee, dat ken je net. Tenminste, ik ken het net. Misschien minder de meesten niet het wel kennen, maar ik ken het net. Nee, het is bij zo'n soort waarsituaties is het heel turbulent, dat we dat nemen. De atmosfeer is heel turbulent, dus het betekent dat het zo dan even stil is. En dan even later haast een vlaag. En dat koest ik gewoon een wolken trouwens, Jan. Als het van dit soort type wolken haast, die we hier dan wist gewoon dat erin zit. Maar goed, die ene die had dat beter, die snapt dat beter dan de oor. Dus ik denk dat dat een combinatie west is van gelok en ja, snappen, gevoel van zo'n situatie en weten wat je farm had. Ja. En dan misschien een beetje tactische setjes die goed uitpakken. Dus ja, ik denk dat je moet de terugslag doen. Ja, we zullen even hier wat Douwe Visser er zelf van zeggen. Ja, want vanzelfs hebben we de reactie van de beide haardrolspelers. Douwe Visser van Snits en Pieter Meter van Akkeren. Dan heeft een inhaalrace die. Dus net Leon, tredje scootjes best voorbij gaan. Dus maar springen hier op dat achterdek. Ja, dat heb ik wel even niet. Maar ja, ik kan het wel springen beloven, dan lees ik je dadelijk in Katzwijm. En voor de finish zijn we wel even heel blij geweest, ja. Ja, maar best een beetje ingetogen blij. Ja, ik ben nu aan het begin van de reeks. En ik bedoel, als je van 14 naar 1 zielen, dan heb je natuurlijk een beetje flink mooie hand. Dus dat moet je altijd weer in perspectief zien, hè. Nou, mag ik zeggen dat je de race van die wedstrijd van die leven zielt, hè? Ja, dat is zeker weer. Ik heb altijd een wedstrijd in 2012, de laatste wedstrijd op Snits op de nummer 1 staan. Maar toen was wel kampioen en toen vond ik dat ook heel bijzonder. En toen was 14 dan de eerste boei, dus bovenwiense boei. Dus ik een soort 14e startplakken, daar waren we ook nog hingen. Maar goed, daar heb je nog meer toeval bij. En dit is wel heel bijzonder, ja. Van het lotnummer houden en dan in dat heb ik nog nooit eerder meemaken. En dan zul je de hele wedstrijd op kop. En dan wil je in het laatst nog inhalen. Hoe viel dat? Ja, je maakt net scherp op televisie, die kutsnekers. Ze kennen Piep zitten, hè? Nee, ze hebben geweldig zield, echt super respect. En die man die hebben alle eer verdiend. Die heeft beter zield dan mij. 14e plakje naar een eerste plakje. Nou, echt fenomenaal. Ik ben helemaal onder de indruk van hem. Ja. Maar hij heeft ook geweldig zield, maar ik wil bekennen. Als er niks gebeurd was en Sneek was gebleven waar hij had horen te zijn, dan hadden wij vandaag een geweldige wedstrijd gehad. Ja. Maar de lof gaat wel naar Sneek toe. Ja, een realistische Pieter Meter, hè? Ja, eerlijk is eerlijk, alle lof voor Douwe Visser. En morgen, in Jenne Woord, dan starten zij dus van plak nummer 1. Dan hoeven ze helemaal niet te heljen. Nee. Dat wordt er makkelijker van. Maar het wetter op Jenne Woord is wel heel oors. Jere, wie van de media, koers nog een heel soort dwan. Maar op Jenne Woord, op dat smalle wetter, op die volkensleert. En dan mocht je dan van 14 naar 1 komen, dan krijgt Arne Tjerkstra wel gelijk. Dat slagen die haast net. Dat slagen dit, nou, ik hoop dat Arne Tjerkstra dit denk je. Okay. Dit compliment. Jongens, we beginnen even naar de uitslag op kaart. De uitslag van Joert. Douwe Visser, maar Snits dus op het eerste plak. Van Akkeren, dan Jereveen, Starem, Langwaar, De Lemmer en Douwe Visser Grauw op het zondeplak. Jouweren, de regerend kampioen, op het 8e plak. Njoggende, Jeroen Pietersma van Drachten. Toch nog redelijk naar de middenmoot als Shields. Die op een gegeven moment op het 14e plak. De winnaar van Auroene Sneun. Drachten, maar Berend Mink is de hele mannen op het 10e plak. Gerrit Pietersma, Olve, Woudsheim, 12e. Ljouwert, 13e. En onderaan Huzem met Lodewijk Meter. In het klassement, 2 wedstrijden Shield, is er net een heel soort gebeurd. Snits wol no onder leading met 6 punten. Van Akkeren 7 punten. En de Lemmer en de Zuidwesthoeken hebben beide 8 punten. Dat is de kop van het klassement. We beginnen weer even naar je collega Arjen Bosselaar. Arjen, nog altijd bij Ierzicht? Ja, ik stond nog altijd hier op de haven bij de Wierde Ier. De scootiebemanningen heb ik net te pakken gekregen, maar ik heb je wel, als er mij even omdraaien wil. Ja. Albert Visser heb ik hier bij me. Albert de Vries, excuus. Zeer ik wel. Juist erin Albert Visser van de wedstrijdcommissie. En Albert, ben je een beetje tevreden, Joert? Wij zijn hartstikke tevreden. Maar het waar, maar alles eigenlijk, ja. Dat is super. En voor het eerst dit hier geen tierrit eigenlijk, hè? Hoe dat bevallen? Nou ja, dit hier oors misschien niet, Joert, ik geen tierzielen wordt. Maar het feit dat we nemen tierzielen is gewoon voor iedereen beter. Voor het publiek, voor het scootjesielen. Dat is weer gewoon, dat ben erbij stopt. Op aanreden van skippers, van jezelf. Dit is gewoon volle spannend. Ja. Dit is gewoon wat je nou joggen, is wat er gebeurt. En er zit geen tiercorrectie meer op. Dat is mooi. En er is helemaal uitkomen wat je ervan verwacht in?
Ja, je wordt wel. Je wordt gewoon geweldig. Dit is wat je wil. En dit is een wedstrijd waar iedereen van geniet. Skippers, wij, eigenlijk iedereen. Nou staan we hier in de drukte, hè? Veenhoop Festival aan de orenkant. Maakt dit het nou nog wat unieker als de Orenskoetje races? Dat bedoelt oors als IFK's of een... of de SKS-wedstrijden? Ja, ik denk wel, want het is je zat dichtbij. De skippers bijna aanreizen, of de scooters bijna aanreizen. En dat is het mooie van de Veenhoop, dat is eigenlijk er heel tegenop zit. Dus het is charme van de Veenhoop. Heel wij zitten. Nou is het Wossa, we staan hier, het is hartstikke druk, het is bijna net te verstaan, maar nou heb ik begrepen, de klok die je hem elke keer heen, dat is dit hier voor het eerst er net meer, hè? Nee, die klok, dat ding is in Jontje zondag maken en daar nemen we nou afschiet van. Dus die kan eigenlijk, ja, zo zitten bij het scroll, maar dat is jammer. Dus hij kan waarom neem je hem er afschiet van? Wij nemen er afschiet van omdat het tierziel net meer bij deze tier past. Hè. De skippers heeft zich aanpast aan het tierziel en het is een tactisch spel worden. En dat is geen, dat doet het net goed. Dat is net goed voor het koetsjeziel, net goed voor het klassement. Dus wij, de SKS, de commissie, we houden op met tierziel. Dus die klok kan voort. En die klok giert nou? Ja, die kan eigenlijk wel mogen krijgen. Die mag eigenlijk naar het museum. Want dat is een item dat, nou ja, een jongetje zondag maken. Als het dan wel een ticket, wat ze dat denken. Nou Arjen, die eerste, de Agen Veldboom, die zit bij mij in de studio. Wil hij die klok wel, hè? Nou, ik denk dat het antwoord volmondig ja is. Eerst moest even zeggen, net de aangekriet dat ding, het Scootjemuseum. Het Scootjemuseum. Scootjemuseum. En natuurlijk gaan wij naar Albert de Vries en dan hel je dat ding op. Ja, die maar net schroot. Nee, dat is uniek dat ding zo lang niet al maken is en zo vaak broekt is en nou net meer broekt wordt. Dan krijgt hij een mooi plakje. Bij deze. Dus de klok hier van de Veenhoop gaat naar het Scootjemuseum. Gerrit, ik zei het al, ik heb die onkundig als fanatiek zieler. Ik ben net een wedstrijdzieler, maar ben je nog wel vaak op het wetter dan? Ja, net alleen trouwens met ziel, maar ik ben ook wat ontroeien. Maar nee, ja, zielen, ja, inderdaad. Maar dan ja, wat meer op zee. Ja. Meer op zee, wat woester. Ja, van het woeste wetter. Nou ja, dan kerst ik wat verder voort. En hoeft net te vaak woensdag en zo en dat soort... Ja, lekker rustig. Nee, maar van, dat is Stuart heeft dus in het camerabordje zitten. Ja. Heel deun op de wedstrijd. Wat is daar dan opvallen? Ja, nou, sure, ze krijgt ik al even te sprake. Het publiek, dat zit er hier heel dicht op. En dat is prachtig. Want, en wat me opvoel, toen we zitten vlak bij de kopgroep, de eerste treien, vlak voor de finish. En we waren nog net door de finish, maar de mensen die stien aan de kant al te applaudisseren. En dat vond ik echt heel mooi. Waardering voor de prestatie, want die hebben dat vanzelf al van dicht bij jongen. En het zijn vanzelf al je kenners op een kant. Ja, alle ja. Dus dat vond ik wel heel mooi. En het mooie hiervan is dat het zo van dicht bij Sjenkast. Ja. En ik heb me ook vaststellen, want dat is het waar, man. Ja. Is hij constant naar de lofte, Sjen? Ja, zeker. Maar dat is een soort twarre natuur. Ja, zeker. En want toen je kwam, toen wie er nog een bui. En ik zei al van, nou, dit is misschien de laatste bui. Wie toch een Jaske mij nam, voor de zekerheid. Maar ik hoefde ik heel mooi zien dat in het begin wie in de wolken echt nog grut en donker. Onderkant donker. En in de rin van de media wordt het steeds minder. En nou ja, dat hier gewoon mij de waarsverhoring te meidje. Nou ben je al ietser. Komt het zinnen wat ondergeet. Dan gaat het kacheltje uit, want die wolken die worden van onderaan worden die als het ware opstookt door de zinnen. Nou ja, en kerst nou de bewolking die er aankomt van morgen, kerst nou in het westen al heel beetje kerst die al hingetje. Dus kerst al sjen dat er verhoring op komst is. Er is verhoring op komst? Ja, zeker. Maar minder wien of ruin of... Ja, ik denk dat morgen dan is het zuterig waar. Er komt een warmtefront aan. Kerst nou al sjen in het westen heel vaag kerst die bewolking al sjen. En dat is ook de reden waarom het nou die wolken steeds wat lichter worden. Nou, morgen is er net volle wien. Ik denk 2 treien. Het is vanzelf ook wat beschut in januari. En dan daarna komt er juist weer meer wien. Dus dan is het waarschijnlijk ook nog rijnwetter. Dan komt het kjeldfront toe.
En daarna krijg je buien en dan krijg je dit soort loften weer. Alleen nog wel maar meer wien. Ja, ik kan me vaststellen, Agen, alle scootjeskippers die zitten er al, die hingen jongens je lippen natuurlijk over. Ik wil Samon wel eens adviseren, maar Ja, toch? boord. Ja, dat is toch ideaal. Eigenlijk zo elke scootjeskipper gewoon een waarman gewoon on boord gaan moeten. Ja, en toch, Arjen, er ben genoeg skippers die haar zoveel doel over waar en wien en hoe de wien zich gedraagt ten opzichte van onder die wolken. En hier van de media wie het ik weer elke keer van wat dat er kiest er die boppenslag daar onder de bjemmen of je beneden langs de lege wal. Hoeveel was je? En jou het het twakje wisselend dien. En Jenne Woord het twakje wisselend. Ja. En daar kwam het verkeerd uit. Ja. En bij de oren pakt het wel goed uit. Dus wat is... Ja. Wat is wie je ziet? Wat is wijs? Ja. Hey, trouwens, van heel wat oors nog wat Agen. Want toen heeft altijd een beetje een soort van... heeft er eigenlijk een onderwiers achtergroen of net? Ja, ik ben gymnastiekleraar. Een gymnastiekleraar wist, ja. Maar dat was een soort van leermomentje, zouden ze toch van tevoren, was het ook graag inbouwen in deze uitsturing. En dat heeft alles met 6 wiezen te krijgen. Oh ja, dat zo'n... nou, maar het ziel, er zijn zoveel spreekwoorden 6 wiezen. Het begon al met, voor de wien is Elsen hutzieler. Ja, als het je goed gaat in het leven, dan haal je wel een grote bek. Maar voor de wien is Elsen hutzieler, wie van de media dus helemaal net zo. Want voor de wien en al die orenskippen komen erachter. En die ene die de oren dekte, de oren ouw. En de voorste, die worden eigenlijk inroemen. En zo komt dat spreekwoord net goed uit. Maar ik vond het wel mooi en die vreeg dat ik wist ook... Nou, maar een hutterin-wedstrijd of de Alverstijdentocht erin. Ja. En dan zei ik ben Utelieken. Utelieken, ja. Ik ben Utelieken. Wat heet dat nou, Utelieken? Je komt tussen de dode mensen weg. Nee, een zeil, het lieken. Het voorliek, het onderliek, het achterliek. En dat is dat dikke touw wat om het zeil heen zit. En die houdt het zeil mooi in model. Maar het nou hut waait en klapperen, dan slacht het stikken. Dat stikken is het kapot en is het zeil uit te lieken. En is het kapot. Dan moet het makken worden, moet het bekomen. En als je uit de lieken binnen, dan heeft het niks met de meisjes te maken. Het alles te maken met een zeil wat uit de lieken is. Mooi leermomentje. Pakken we toch weer even mooi op deze maandje te midden. We gaan weer even naar je collega Arjen Bosselaar. Want wie is niet gek bij de prijsuitreiking? Die is alweer dien. Maar ben er nog een heel soort bekenden die daar nou wat omrennen? Ja, Arjen, het is wat druk, dus ik die net heel goed. Maar het is hier hartstikke gezellig en we zullen even zien. Nou, er zitten hier een paar dames op het terras. Dames, hoe vond je hem van de zielerij? Ja, maar vond het prachtig. En dat vond je het gezellig? Ja, uiteraard, ja, hartstikke gezellig. Mooi week, mooi hè? Best nog aardig bestem jij wel. Ja, maar dat waafskil weer ik. Nou, waarom dat ik hard, dus ja. Dat hier niks te krijgen met het Veenhoopfestival. Ja, het hele weekend, dus ja, wel leuk. Hele weekend temperatuurverschil op het Veenhoopfestival. Nou, we kunnen nog even terugrennen. Ik zie hier een hele mooie man. Meneer, wat vond je over de zielerij van de middag? Ik vond een prachtige zielerij, mooi windje en goed waar ik nog. En ik vond het formidabel van Snits dat hij van de 14e plek naar de eerste plek zilde. Snits van 14e, want jij bent fan van Snits? Ja, ik ben fan van Snits. En hoe let jou dat zien? Ja, het is een mooi Allemachtig. Allemachtig, mooi van Snits. Nou, dan rennen we hier nog even terug. Want ja, we zien hier ook een van uw collega's. Die tik ik één op schouder. Want had ik één niet brengen, maar het is Gjalt de Jong. Gjalt, weet wat Joert? Ja, het is zeker wat. En het is nog steeds wat. Ik bedoel, maar ik vond hem een prachtige wedstrijd. Het feestje gaat je maar terug, hè? Nou, ik denk dat het hier nog heel lang in de letterlijke strok heeft bij mij. Veenhoopfestival, scootjeswedstrijden, alles bij elkaar. Ja, dat is wel zien. Het is gewoon weer gezellig. Ja. Nou, de eerste daarin, Gerrit Hiemstra en Agen Veldboom van harte uitnodigen om hier nog even uit te komen, want het is hier heel gezellig. Ja, station het in elk geval lekker uit. Het is hier trouwens ook net ongezellig. En dat die man het had een goede wien, dan denk ik altijd gelijk aan wat voor wien zou hij bedoelen, hè? Hey jongens, morgen zitten we op Jenne Woord. Waar moet je dan om tinken? Op Jenne Woord mag sowieso om de ondiep te stinken, op een Sonnemar. En de start gelijk op een lange sleert. En dat is hetzelfde als Joert. Sjen dat je op tijd de tuur erbij hebben en dan sjen dat je op tijd voortkomen. Daar uit die lege walwaai, als die wien stiert. Maar ja, als ik van Gerrit Jer, dan komt er net volle wien. En ja, juist in Jenne Woord, in die lijken, maar we wel een beetje wien. Ja, nee, dat zou weer een lotterij worden. En wat krijg ik nog Rijnwettersheist? Ik denk dat het in de rin van de midje, dat als je geluk had, dan begint het droeg.
Maar ik denk dat het in de van de media wat zuterig waard. En wat krijgen we? Buien of motteren? Ik ga een waarkaartje, dus ik ga het er eens even bij pakken. Dat is, ja toch? En dan, maar Thomas zei dat het een beetje kloppert. Want het is windkracht 2, zuid-zuidwest, 20 graden, zinnen, maar ze nou en dan een beetje ruim. Nou, zie ik dan een beetje redelijk? Ik denk dat die zinnen, die kerst wel vierten. Kom je zinnen? Ik denk het net. Nee, alleen nog maar ruim wetter. Nou ja, net alleen nog maar ja. Geen wien en een beetje ruim. En er komt nog iets bij in Jennewaard. Als er nog iets meer zuidelijker is, dan kunnen we de route, of de commissie van Jennewaard, de route langs het hotel erin letten. En daar zit een soort publiek. Dus wij willen altijd graag dat de wien nog iets zuidelijker wordt. Ik denk dat het vrij zuidelijk is, ja. Ja, dan kennen we wat mensen uit het dorp bij de camping en het hotel. En dan ken die ik even wat van de wedstrijd zien. Oorsjoch is een heel soort net. Ja, nou weet ik wel, het is nog maar net, het is nog maar correct uit aanzetten, hè, de SKS. We moeten nog een heel lang, maar nog heel soort zielen. Maar waar hopen ze nou eigenlijk dat wint? Ja, daar heb ik geen voorkeur. Nee, geen voorkeur? Nee. En waar maakt het ook beste kans dan aan om dit te winnen, dit hier? Nou, als Sjoen haast wat snits van de media die in het, dan is er haast geen twijfel mogelijk. Maar ja, dit is nog maar de tweede wedstrijd. Dus wat kan je ervan zeggen? Wat kan ik ervan zeggen? Ja, ik weet het niet, maar ik denk alleen nog maar als snits winnen kan vanaf plak 14 en hij staat morgen op het eerste plak, dan denk ik appeltje eitje. Nou, hij echt heel bijzonder dat skip ontrennen. En elke keer bij elk vlaagje tikje omheen. En dat zei Pieter Meterik, hij koe heger en hudder als wij. Nou ja, dan, dat zei het wat, want Pieter Meter, mij het scootje van Akkerum, ken ik heger en hud. Dus, nou ja, we zag het wel. Heren, Tiegetank, ik vond het hartstikke gezellig dat je hem er wien. Dan was het rond werk, hè? Wanneer zien we daar weer op televisie? Wijs Wensje. Ja. En dan zit het waar weer voorspellen. Ja. Goed zo, een heel soort succes erbij. Tiegetank, dat is de wierst. En eigenlijk ook komt die kwarten weer. Later in deze week zit ook weer onsko aan deze tafel. Ja, staat nog een keer in de agenda. Ergens in de agenda. Ja. We zorgen die vanzelfs verschijnen. Morgen dan ben we dus in Jennewaard, waar dan de gast is. Het orakel zelf, Klaas Jonsma. Zit dan hier aan deze tafel. Ik zou zeggen, ontmoen, ont in Jennewaard. Dag.